Wat zijn nou dingen waarvan je zegt, nou dat zou ik echt nooit doen? Ja, ik heb eigenlijk al van alles gedaan. Ik heb op de gekste plekken gestaan, vanaf de Waddenzee tot Zuid-Limburg. En ja, die feesten zijn zo divers. Nederland is een heel klein landje. Maar als je dan ziet qua tradities en verschillende mensen, verschillende dialecten, is het zo mooi om te doen overal. En ja, je kunt zich gek niet bedenken of ik heb er gestaan. Dus, En als je nu kijkt naar de zomer, dan zijn er altijd heel veel evenementen. Wat is nou een klein hoogtepuntje in zo'n zomerperiode voor je? Ja, van de week ga ik naar Marbella toe. Daar heb ik een optreden. Ja, dat zijn leuke dingen. Ja, ik ga nog naar Italië, ik ga ook nog naar Portugal. Ook nog naar Turkije. Dus ja, dat zijn leuke dingen. En met mijn kinderen ga ik denk met de kerst ergens naartoe. Maar die hebben thuis 2 trampolines en die kunnen in het water springen. Dus, en die vermaken zich nou ook wel, ondanks dat ik hier ben. Dat komt toch wel goed. Met dit weer, wat doet René Schuurman dan het liefst? Het liefst. Gewoon lekker thuis in de tuin. En een beetje chillen, hè? In een hangmat liggen. Radio NL erop. Of TV Oranje. Televisie hebben we thuis ook onder de veranda. En dan komt het helemaal goed.